Een speciaal team van de politie is hier achter mij nog heel tijd op ziek. Naar een 54-jarige man uit de gemeente Noord-Eerst-Friesland. Hier vlakbij de haven van Oost-Mahorn, de Skongers. De man die zou juster middag om 1:02 met zijn zielboot de Lauwersmar opzield wezen. Zou nevens omstanders aan het eind van de middag weer thuiskomen, maar kwam dat net. Daarop is de politie alarmeerd en die ben je juster joen ook al manmachtig aan het ziekje west. Nee, die man van 54 dus, uit Noord-Eerst-Friesland. Er wordt op dit stuit nog heel iets zocht, met een boot op de mar. De zielboot van de man die leidt hier net zo vier achter mij, is nog van een jaar te zien. Een speciaal team van de politie is op dit stuit met sonar om het ziekje naar de man. Wat er juist precies gebeurd is, dat is op dit stuit nog net te sissen.